De politie ried mensen aan haar kostbaarheden liek als juwelen te fotograferen. Inbrekkers kiezen liever voor sieraden als voor computers, omdat computers makkelijker te traceren binnen. Oranje weekend is er in 14 huizen inbrutsen in Drachten, Ljouwert en op het Jereveen. Nevens de politie wie het waarschijnlijk werk van een bende. Inspecteurs en skimmakers van donksilo's willen richtlijnen, zodat boeren veiliger werkje. Ik moet er in het agrarisch onderwijs meer omdenken komen van de gevaren bij het skimmaatje van donksilo's. Bij een ongeluk in Makkingeer kwamen in juni 3 mensen om het leven. Goed 50 ondernemers, inwoners en ambtenaren hebben van de maand de binnenstad van Dokkum hemelen. Ze willen de stad krees ha en zijn meer toeristen en ondernemers naar de stad te loeken. Er binnen ik nog plannen van meer terrasjes in Dokkum. Sociale werkverzending Caparis had €1 miljoen winst maken. Dat is volle meer als begrutten. Caparis had meer postbezorgen en extra opdrachten kregen van skimmakwerk. De kwekerij had profiteren van betere prijzen op de veiling. Er is ook minder ziekteversom. Joen en vannacht een beroene loft. De wind is matig, het is 4 of 5 graden. Morgen droeg, zinnen, net volle wind, het kan 8 graden worden.